Ik ben Harry Bijlstra, ik werk bij Tresor en ik maak onder andere presentaties in de vorm van tentoonstellingen, foto's en filmpjes. Mijn tapstuk is een tapstuk uit de 15e eeuw en is gemaakt in Italië. En dat is een boekje met een aantal klassieke teksten van Cicero. Het ziet er zo uit en het is gemaakt in Florence door Antonius Sinibaldi. En het bijzondere van dit boek is dat als je het zo open ziet, dan lijkt het alsof het gedrukt is. Maar dat is niet zo. Het is helemaal met de hand geschreven. Op perkament. Het mooiste perkament wat toen te krijgen was. En het moest een luxe boek worden, dus weinig tekst en veel wit op de pagina. Dit handschrift komt via de Universiteit van Franeker in de collectie van Tresor terecht. En omdat wij in feite de hele bibliotheek van de Franeker Academie hier in het gebouw bewaren, valt dit boek daar ook onder. Er zitten vraagtekens in het begin van het boekje. En die vraagtekens die zijn bijzonder omdat ze qua vorm voor ons er totaal anders uitzien dan we gewend zijn. Het zijn vraagtekens die leunen wat achterover naar rechts toe. En in het begin dacht je van, oh jee, dat is per ongeluk, maar het is expres, want hier en daar heeft Sinibaldi dat nog eens een keer weer gedaan. Het mooie van het boek is natuurlijk ook dat het lettertype erg doet denken aan een moderne drukletter. En dat klopt ook wel, want de meeste drukkers keken naar handschriften wat de lettersvormen betrof. En die gingen ze namaken en verbeteren voor hun nieuwe techniek om boeken te maken in een oplaag.